Goedemiddag. Het wetterpeil op de kritieke plakken in het lege midden van Friesland is ongeveer 3 centimeter zakken. Doch bloot het wetterskip op zijn iepenst. De verwachting is dat de situatie ontemai snijn kritiek bloot. Van de middag stiet het peil in de hele provincie nog ongeveer 20 centimeter hoger als gewoon. De sluizen bij Lauwerzeeg binnen wol weer iepenen. Het betekent dat er water vanuit de Lauwersmar naar de Waadzee voortpompt worden kan. Het wetterskip is de hele dag nog druk dwaande met inspecties van de binnendieken. Van nu wordt een oersjoch verwachten van hoe de dieken er ont binnen. De situatie om Grauwhinnen is nog wel heel iets zwargelijk. Het eilandje De But en recreatiegebied in de Leijten dreigen justerioen onder wetter te stroepen nadat een stuk dik tropruts. Het gebied is afzetten en bewoners kunnen in elk geval net van mandje weerom. Inspecteurs van het wetterskip hebben van de morgen de skeer onder dieken opname. Wat zit hier aan de kantje boord? Kijk dan bij een stuk west. Ja, daar staat misschien een 4 centimeter onder de knu van de polderdiek. En het is ook net zo'n geweldig grauwe polderdiek. Dus ja, dat wordt hier wel kritiek. Net alle bewoners van het eilandje bij Grauw hebben gehoord onder de oproep om voor te gaan vanwege toestremingsgevaar. Alle mensen willen in haar huis blijven. Maar we hadden wel vaker meemaken. Dat, ik ben bijna 80 jaar dat ik vind het een beetje paniekerig. De provincie is ontzet als het gaat om de onlist van een Nijgemaal bij de Lauwersmar. Dat zei het staatssecretaris Atsma van Infrastructuur en Milieu. Vanwege het hege wetter wordt de roep om een extra gemaal hield iets loerder. Atsma wie van de middag op werk bij de polders in Grauw dat het hege wetter voor oerlijst zwargen. De kosten voor het Nijgemaal bij de Lauwersmar worden roest op 150 miljoen euro. Het Rijk is net van doel om daar om mee te betalen. Als het echt niet zakelijk is, dan denk ik dat je ook prioriteiten hebt. En op dit staat lezen uw grootste omdenken leidt toch bij de Oudsterdiek, werd ik volle meer spuitcapaciteit komen om het grootste pad van Friesland droegen voor een harde te laten kennen. Van de media binnen de eerste kei-onkaam uit Greensland die het in Friesland opvangen worden. Vanwege de driegende wettersneed had 20 boeren daar het advies kregen om te evacueren. Het vee wordt onder oren in Frieske plaatsen onderbracht. De eerste kei stappen in Boetenpost uit. Deze komen uit Witte Wierum en moeten molken worden. De provincie Friesland had 4 leegstaande boerderijen beschikbaar voor opvang van vee uit Greensland. In principe ben er dus nog 3 bedrijven en de rest heb ik nog wat gebouwen waar eventueel vee steken en wat net molken hoeft te worden. Maar in principe in deze bedrijven dan ken ik dat de kei molken worden. Want dat is het voornaamste voor die boeren, dat ze de boeren weer wat melken krijgen van de jongverzels. In totaal moeten er eerst zo'n 150 kei in een oors plakken. Het hing het van de situatie in Greensland af of er nog meer evacueerd worden moet. Het is alweer 32 jaar dat de sterke jerke treien de Atlantische Oceaan oerstuts. En als alles goed gaat, dan gebeurt dat dit hier weer. Chris en Guus Zwijgman willen met de sterke jerke Fjouwer komende simmer via Londen weer de grote oerstek maken. Doet iets woon de Fjouwer jonge Molly de aandacht vestigen op de olieversmorging van de oceaan. Deze keer is het plastic. Dat zou neemt de plastic eiland binnen een groot probleem. De reis had ik nog een wetenschappelijk doel. En terwijl we daar plannen over maakten, zijn we benaderd door de wetenschap van Guus, jullie zijn eigenlijk precies de aangewezen ploeg om die plastic soep op de oceaan te onderzoeken. De reis had als eerste doel Londen, dat de Olympische Spelen der houden worden. Daarna zal de grote oerstek beginnen. Het geld moet nog wel bij elkaar worden. De totale kosten binnen 1 miljoen euro. Het weerbericht nog, joen en vannacht komt er rein of een beetje rein en de temperatuur zakt naar zo'n 4 graden. Morgen is het bewolken en op een nijbinder buien, met kans op windstjetten, letterlijk tonger en hagel. Het wordt 8 of 9 graden bij een krachtige westelijke en noordwestelijke wind. Aan de kust en in het watergebied hut of zwarmig. En dit weer het nijs in het kwad. Aanst ben we er weer om 6 uur, maar meer en oornijs graag ontdaan.